uit Squadriciel. Dicht daarbij lijkt een liedse nederzetting. Het is een dwarpje maar een peer wenten. Het is een begin van een jongetje in de eeuw. De Fransken binnen de baas in het land. De bewoners in het dwarpje binnen vrij bevochten. Ze versjoggen naar onderhoud terug te struiken. Ze visje en jaien en vertarren nogal wat in de herberg van Squadriciel. De diet is min. Napoleon is nog de baas. Maar dit zal verrooien. Zijn leger is in Rusland verslaan. Bulten soldaten binnen omkamen. Ik Frieske jongens. Het bericht giet dat hij een Waterloo verslaan is. Zullen we dan vrij worden?
is aan het hoofd gesteld van de regering in Den Haag. Overal moet nu de Nederlandse driekleur worden uitgestoken. Ons land heet vanaf nu Koninkrijk der Nederlanden. Met aan het hoofd onze nieuwe koning Willem I. Zegt het voort, zegt het voort. Kirke, jou die man hier op kost voor koning Willem. Ja, vooruit. Hé, onderscheid ik mij bijna drinken. Hey. Willem zo dit ook hebben. Wacht, begin het vertrouwen. Oh, wat doet er maar? Wij zeggen het voor. Zo. Maar man, dit is best nice hè? Ja, We nemen nou een mooie en dan hebben we nog lang net huis. mijn rekening, koning Willem. Ja jongen, ik kom naar huis. Straks in het akker wel weer. Ik heb helemaal niet maken de maatje. Kom op, hier van mij. Ik ben weg. Lang net, al krijgen. Ja, stoorst toch waar. Wij niet krant, wij niet krant. Ja, de Fransken binnen fut. Maar alle verhorings ben geen verbetering. Van de Fransken heen wij geen les. Wij winnen zo vrij als vogels in de lucht. Zil dit verbloeien. En hoe komt het met hart en vrouw en band? Voor mij maakt het net zo vol meer uit. Mijn tijd het wel wist. Maar voor vrouw en band, daar jouwt het niet begrutje. Hoe zal het volgen komen? Ik weet het niet. Dat is waar ik hartstikke ben. Ik kom al af, Kirke.
oppielen. Sis Berend. Ik moet daar wat zeggen. De vrouw is hier viesten te bekrompen voor die. Zo heeft je geen toekomst. De oren ik net. Maar die wil net zien. Doe me zwartje. Dat is de grote vrouw in geest, jongen. Maar waarom? Ik word er helemaal erbij. Maar ben je toch frank en vrij? Nog wel, jongen. Nog wel. Maar hoe lang zullen de Hollanders huis mij reis letten? Ik weet het net, ik weet het net. Maar domme zwartje, dat is de verhouding geweest. Zodat ze nog een toekomst opbouwen kast. Wat die zelfs. Dat doe je toch zelf ook net? Jongen, mijn mij is een heel woord verhaal. Ik zal je wat vertellen. Zoals je wist, kom ik hier net bij. Ik kom uit Gasterland. Daar is mijn binnenstad. Door 12 jaar weer moest ik al bij een boer aan het werk. Een goeie boer, dat net. Maar 12 jaar. En dan al bij Heid en Memwij. Dat is weer net makkelijk. Toen ik 18 jaar weer kwam er spul. Op een nacht water inbrutsen. En de boer denken dat ik het ding hier. En helle de veldwachter erbij. Ja, dat wie net makkelijk, jong. En toen heb ik iets heel doms ding. Ik vlechte. Daarmee joeg ik aan dat ik schuldig was. Ja, wat moest ik oors? Ik wist ik net meer waar ik heen moest. En gewoon van het ene eind naar het oor eind. Op last ben ik hier terug te komen. Ja, ik wist ik niet meer wat ik oors moest. Nou, kon je net bewijzen dat je de dader net weer? Vanzelf net, jongen. Hoe ging ik dat wel met? En waarom ben je hier altijd dan? Hier ben ik veilig voor de veldwachters. Die doren je net te komen. Maar ja, de meesten die accepteren me net. En de meesten tonen hier ook in ondernemingsgeest. Ze bloeien altijd maar op hetzelfde hingen. En dat is nou de heel dit zo. Nou, en hij houdt er ik bij de meesten gewoon aan. Berend, waar ben ik? De man die ze voor vreemd aansjocht, de meesten daarop te wijzen. Er binnen mogelijkheden, jongen. En wat hier zijn die Chinemezen steeds rond aan? Heel wat, heel wat. En ik zeg het zin daar, kom er eens mee. Mr. Shen, daar lijkt lang. Dit er veel weidje. Gebruik het net om te stropen of te jagen, maar alleen nog maar voor vee. Of meidje er turf van. Die als in het kop van Overijssel. Doch je dat net, dan zal je hem altijd in jarmoede lepje. En oren en je de rijkdom. Denk maar eens om je woorden. Dat wil ik deze zeggen. Maar, nou, kan die ons er net behelpen? Jo weet hoe het moet. Alsjeblieft, wil je dat? Nee jongen, dat kan het. Nog altijd ziet je ze mij. En dat zal neer weer ophouden.
je mij dat verhaal eens willen vertellen, hoe dat boek, hoe die arme mensen daar in Frankrijk. Nee jongen, nou net, ik moet er eerst weer van terug. Dat ben je nog. Daar, ja. Zie je dan alweer maar die oude jellen te praten? Dan wist dat wij dat net hebben willen. Maar toch dwang, hè? Die vent die doof net. Bloed bij hem uit de buurt. Ja, maar, Lem, het is een heel aardige man.
zij vallen aan. En dat is niet goed. Mij dat dan net. Vanzelfs net. Wat wist er mij? Vechtje, ja, alleen nog maar verliezers. Het kan oors en het moet ik oors. Ja, dat zijn jullie de vorige keer ik al. En toen hij jongen ik daar zijn, dat mooie verhaal te vertellen hoe die ene lezen daar in Frankrijk. Ja jong, dat is een lang verhaal. Het staat beschreven in het boek van Victor Hugo. Bert, maak die wat vrede. Stellen, mij dat? Vanzelf net. Maar als het nou verrekt van honger, wat dan? Tja, dan is het moeilijk. Mij eigenlijk net, maar ik weet wel niet. Rek jongen, du hast gelijk. Dit verhaal gaat over Jean Valjean. Jean Valjean wende met zijn mem in Frankrijk. Doet er op een dag geen geld meer in huis weer. En ze verrekten van honger. Stielen hun breed. Hij stielde de jarmoeder. Maar de veldwachter pakte hem. 20 jaar straf kreeg hij. 20 jaar jongen. Na tal van jaren lukte het hem om te ontsnappen. Hij deed goed aan Elsenien, hoofd Elsenien, maar nee, de veldwachter kon net maar reis liggen. Hij werd opjagen van oost naar zuid en van noord naar west. Op last deed hij er genoeg van. Hij ging naar Parijs, die grote stad, om daar vrij te wezen. En ik moet zeggen, het slagen. Op een dag vond er een famke en daar had hij moer ontfermen. Hij wou dat zij het letter goed hier. Hij had haar studeergelitten aan de Sorbonne, jongen. Toen ze oud genoeg wie, ging ze aan het werk. Toen is Jan er genoeg van om altijd maar opjagen te worden. De veldwachter had hem oppakt en moest alsnog zijn fezenstraf uitzetten. Ja jongen, zo binnen de meesten. Die fezenstraf, dat is zijn deerwoord, dat is zijn verstoon. Het leven van deze man wordt bepaald door het stellen van dat ene stukje breed. Nou vrees je ik jij als oud man, is dat eerlijk? Nee, dat vind ik net. Hij heeft toch letter goede dingen gedaan. Hij is zijn leven toch beter. Waarom deed die veldwachter dat? Correct jongen, zo binnen de meesten. De meesten kennen meer vergeten en verjagen. En dat doorstoren mij en ik ook. Hoe zou dat dan? Nou, altijd dat vjocht zien met die kundersman en die lempes. En dat vies ook goed. Bier of net? Ja, maar... Nee, Berend, dat vies ook goed. Denk maar eens goed hoe deze man zien worden nee. Daar zou je nog een hoop aan hebben. Denk er eens goed aan nee, jongen.
bist ook? Ik ben Geertje. Waar komst toch bij? Dus. Ik weet net waar ik heen moet. Ik ben veteraan. Zo is dat. Dat is geen rust. Ik net. Nou, wist wat? Ik heb mijn mendel even op. Misschien, wie die het? Mem, kom eens! Ik ben Geertje. En wat moest erbij? Dat is wat thuis. Maar bieden die uit de mendel, dan doe je beste? Nee, en met mij is ik net weten. Ik ben veteraan. We hebben Rusje aan. Ja, hoor eens even, maar dan kerst je samen met blauwe. Je hebt hem de zullen ongereisd worden en de zullen dus ziekje. Nee, die zie je mij net. We hebben goed Rusje aan en ze vinden het wel goed zo. Ik ging even zitten, Nee, maar ja, ze zullen hartstikke ongereisd worden. Ik weet nog niet meer wat ik heen moet. Maar ik was een beetje bij je en blauw. tuurlijk ben. Kees er eerst gebloeden. Kun je toch samen in het helpen? Als kom er nou een beetje reageren, nou dan wist het heel duidelijk. Ze komen hier net in. Ze vinden het echt wel goed zo. Nou, mij hoor maar aan een wasje of schoon bedoel je. Alleen bij mij kan het net, maar mijn is vol.
jutten. Nou, meestal komt mij, dan zal ik jullie naar je winterleven zien leggen. Hè? Ho! Houd er zich op! Dat giet samen net! Loop toch op je plakje. Zo wordt het meer dat het al hier samen gaat. Uw hele leven heb je hier om squat en raam en om hier zij dat zij het hele glas zullen zeggen. Nou, daar is het nooit mis.
Nee, hoe zat dat? Ik ben aardlos. Wat moest hij nog lezen? Restaurantje, joh. Ach, verder moet je mij die watje. Binnendiep maar Geertje, binnendiep maar Geertje. Ja, en nou allemaal zit die verdomme. We zijn nu in van Geertje met een Geertje. En doe wat Geertje. Nou, dat is net zo best. Je hebt een binnenpleeg, dat vind ik nou eigenlijk net zo leuk. Maar, sis, zullen wij jongens nog even hinkelen? Nee, dat vinden we net zo leuk. Een keer een stap. Hé, Geertje. Sinds Geertje, hoe lang wist je er nou? Nou, dat is dan rond 3 weken, dacht ik haast. Nou, het liep het al niet vol hangen. Het lijkt het misschien wel zo, maar het is net saai, hè? Nou ja, en is dit je wat uit zien? Ach ja, wat zou ik zeggen? Jan en Akke die willen leer van mij. Ze doen haar hun best om het mij in het zin te meisje. Maar dat, Wat maar dat? Al was je bij wij? Nee toch? Waar was dat heen? Was bij de huisdag? nee, ik kom net weer naar huis. Dat net. Dit net, ik ben hier zo alleen. Ik ken je niet. Je kent mij toch? En de band? De band die ben heel vies met haar. En mijn handen die vind ik heel aardig. En Elsie in hoop is dat die bloest. Dat het goed zijn, Berend. Dat vangt met je bloeien. Dat is goed voor jou en voor de rest. Zorg je ervoor dat ze hier bloeit. Eens weet wij nog helemaal niet van die. Ja. Alleen dat is toch Geertje is. En dat is die op de dag samen wist. Daar komt er eigenlijk bij. Dat is een lang verhaal, Berend. Maar dat vertel ik je nou alles. Daar heb ik nou geen zin in. Maar Sisse, zal ik naar de cd'tjes en met de man binnen? Ja, dat is goed. Maar dat verhaal, dat wil ik weten. Daar hoor ik die aan, hè? Zou de turvel droeg graag wijs op de trapje of we nog meer dagen maar? Jongen, ik weet het net. We hebben vanaf de buiten weer gehad. Dat heeft de zaak uit extra boek weer verzeld. Nee. Maar ja, we zal alles even schetsen straks. Dan, dat is die droeg. Nou, dat scheelt tijd een burger voor werk, jongen. Maar ik heb een burger voor werk om die geit te vangen te krijgen. Die zit hier in de tuin. Sisse, Willeke, we zonden bijwijzen. Ik ga ze nu stop van het jongen. Ik doe het voor de bijnest. Maar afzoend het bij Geertje wijzen. En daar is ze juist voor ik al. Die Geertje is een aardig handje, die zegt, hè? Ja, een heel leerkant. Maar die ben je dik trouwens, hè? Ja, een hele vriendelijke jongen. Ik had vanmorgen nog even mijn vraag. Hij tweede best wat bijkwam en wat gediend. Ja, een vriendelijke jongen. Die Geertje met ons was de rest, no? De rest is broodhout.
ben Janke. En dat is Antje. En dat is Tine en dat is Akke. Hoe is het met je? Nou, dat je toch bloemen, dan is het eigenlijk maar beter dat wij vrienden is, net zo? Nou, Janke, daar hast du gelijk aan. Ik ben Akke, de man van Geertje, van Manke. Ken haar wel sjoen, denk? Oh, lief dingen, een lieve spot. Nou, ik ben Joeke. En het is met mijn man Frans. En ik ben Wilke. En dat is mijn man Hans. Oh, wat mooi. Ik denk dat het de goede kant op gaat. Samen moet het in de wereld. Als het nou grut of licht besjocht. De meesten binnen ervoor om elkaar te helpen. Vreunske in steek van vjochtje. Berend had de eerste aanzet, jongen. Hij kent het. Daar ben ik een mis van. Ik ben Ans, de vrouw van de Storing en ik wij daarachter. En Esther hier en Janke. En ik ben Tine, ik betaal de kopers. Je weet wat op dit Hollandse wat staat verschrikkelijk staan. Als
hoop dat al meer verkeerd via de vorige keer, waardoor zien we beter met thuisbloeien kent. Ach, Maar, zal ik ze eens even roepen? ja, dus vooral even op, Zal er eens even zien met ze bloeien. Franje! De kebelen binnen! Wat er ik nou wat komen? Mooie lappen voor weinig centen. Nou, ik weet net. Indonesië. Nou, Ach ja, ja, daar komt wat aan. daar, Franje. Wat is jij? Daar, Zo, dat kon nog maar even winnen, wezen. Ja, dat ben je nog net zo. Zo, Nou, nou, moet er nou wat komen? kunnen we wat aan het schieten? Ja, mooi hier dat Ben je even goed, zien. hè? Nou, Ja, en zo hebben wij weer aan vrouwen bij denk ik. ja. Nou ja, ja. Maar dan moet nu eens die breed plank al net aan. Zou ik begrijpen. Nou, oh, ja, mooi dat. Zit er wat bij? Oh, dat had ik nog toch. Ja? Ja, ja. Ja? Die? Oh, ja, ja, ja. Die erbij? En heb je? Ja, wees. Tuurlijk, tuurlijk, leuk. Oh, jullie vertellen mij wat het kost. Dan ga ik een nieuwtje zeggen. Dit is Ja, nou. is stoort. Ja, En dat is 12 skelling. ja, Dat is heel mooi, hè? ja, Gewoon die in goud doen. ja. En dan dat iemand voor een skelling in stoort is. Zo, ja? Sorry. Ja. Nou, is dit nou wat voor jou? Nou, wat mag het van? Jou of vier skellingen? Vier schellingen? Ja. Maar je staat lachen in omdat deze kleur die bij onze kleerste is. Dat is mooi, je hebt vier schellingen gekregen. Hoe kan je dat dan weer in je klasse? Famke, dat is hartstikke goed bekend. Ja, dat is wel niet te Hey, weten. ja. Ruus, Almoe. Ach, nou, dat is Verdikke me. je bent, werkelijk net. je bent een goed vis. Nou, ik zal de orenvrouw wel eens even vregen. Dan ben je vooral van je, hè? Visvrouw. Dan sliep ik in. Kijk hoe dit ik nog sliepen? Slieten? En dan zet ik Dit met vier skellingen. Ja. Jongen, ik heb dit in de hand en wat moet dat opbrengen? Dit is een stoort. En dit, jouw iemand goud niet van. Nou, loop mij dat dan af. Ja. Deze en ik En een bies. Jouw derde man stoort vooruit krijgen die de voetvis in. zal wij even in. Nou, door dat. Ik hier al heel veel vertellen. Ik zal het zakje meepakken. We hebben een handeldienstje gehad. Net erin doen, hè? Dat doet het ook niet zo. Nou, kom er al met het geld dan? Ja. Ah, dank mooi, hè? En wat een mooi keer. Ja, kom maar weer even. Nou, ja. Dit ding op mij. Ja, ja. Prima, ja? Ja, geweldig. Dank voor je. Nou, en je hebt nog wat? Als ik touw er eens even
Schemmer. Dan in de vers met zijn hut rond dat hij wat verrooien moest. De mooie die zitten versrust in een limmerswezen die me net samen verhoord. Er komt alleen nog maar ellende van. Waar komt ellende van, Berend? Oh, Neert, let maar. Ik ben blij dat is de best. Oh ja? Waar wist dat ze blind over? Nou ja, ik denk net dat ik daar dat daar nog niet hoef te lezen, want ik denk, als zo lang als het je best, ondanks maar één ding. Nou, en dat is? Tja, hoe moet ik dat nog zeggen? Nou, zeg het maar gewoon. Zal ik daar je wat vertellen? Nou, dan doe eerst maar. Nee, doe eerst. Doe ik erom. Nou goed dan. Geertje, ik denk, nee, ik weet zeker dat ik altijd bij in de buurt blijven wil. Bedoel, als mijn trouwen was? Ja, maar alleen als dat direct zo denkt, hè? Ja, weer, dat zou ik heel graag willen, maar wat zou die nou de memdienen van denken? Wat dan? Daar is toch niet kweer in? Nee, dat net, maar ik weet niet dat ze dat nog wel zo goed vinden, weer. Ik weet net dat het nog wel zo'n goed idee is. Nou, wist wat je? Je vindt naar hem taal te vreden of vertrouwen mij. Zoals het nou wat warm weer. Die heide wie niet krijgt net zo'n goede stemming. Ja, Geertje. Ik weet het zeker. Ik hou van dat. Ik wil die nemen kwijt. En ik ga alles voor je oor. Daar had weer een goede leeuw. Die Geertje is een poer best van. Daar kan je maar de toekomst in. Maar hoe zullen de mannen daar reageren?
16. Moest er eens even steken, Pierk. Moest Kirkje moest er eens even zeggen. Nou, moest er eens even zeggen. Hier, hoe vies dit? Hier, voor dijden met zijn boer, dat is wat regeling. Oh, ja, wat dan? Hij bedoelt je voor vrouwen als dij. Hè? Nou, Maar dat is nog eens mooi. Weet je wat? Neem de brok voor even maar naar mijn
je met een eigen wens. Die kan je misschien al een hoop leren. Hoe werk en geld te zien. Zou dat wij net elke jongen met een honger in de hals op weg doen? En weet als je dat net doet. Dan zou ik vertellen hoe je hem houden en draagt. Hoe wat je mij Ariel doen hebt. En wat je mij Geertje doen hebt. Sylvie, Ja, dat zal ik al
zonder mij zien al net wel bij je kennen. Nou, daar is rond is wat, voor dit alle geven. Ja, en dan krijgt hij 14 in die polen en waterbouw of zoiets. Wel, al met proces wel heel goed mee, hè. Er wordt nog een hele berg werk verzet gebeurd. Maar de KWM hulp hartstikke goed bij Brugge. Oh, dat zal is beren ik wel nog. Want die zei al, dat hier erop, er is een goed stuk breder te zien. Nou ja, wij zullen het best wel eens bezieken kunnen. Nou, dat is het dan. Ja, dat moeten wij dan net op die aan. Dat net. Maar ik zal net even meer van de zee komen. Zou je dat? Op het lol is het een eienkast van je. Nou weet ze goed in de keukenkamer. Zoenrekelen. Ja, ik hoop in ieder geval dat ik in het dak goed bij elkaar te vinden. Nou, het is in elk geval de goede kant dus. Oh. Maar net lucht, want nu Nee, maar lustig maakt ze even. Wat zei ze? Ja, ja, dat is het. Moet ik even leren slikken? Een jaar boeren. Daarom is er voor mij geen toekomst. Ja, Jelle. Die hield wel goed met me voor. Ja, die had er ook meer. Hij weet een man die het zaken veroordeeld wordt. Dat zoek ik nog op. Hoe dat er je naast me zit. Hier op dit bankje. En die rier je aankomen. Dan hiek mijn bepraten wordt hoe het verder moest. Ik wil je geen toekomst. Maar ruzie tussen de Lemsters en de Kundersmannen. Een betere vrouw. Dat is wat ik wil. Dat mensen met elkaar leven en werken. Maar ja. Alleen dan ga ik er niet nog in. Dan hoeft het voorbij ik allemaal weer. Rijkdom. Rijkdom is mooi. Maar alleen nog als je het mijn oor dierlijk hebt. Nou heeft ze mij op het goede paard zetten, Berend. Ja, kennen die hulp nog heel goed gebruiken. Denk erom. Alles. Alles zit in zin. Scheiden die beloopt op mij. Ja, wat ik nog het allerslimste vind, het allerslimste, Geertje. Waar is ze?
Wist u er weer? Ken ik net. Ze is leuk op mij. Ik moet met het nice beginnen. Je kan het ik net mee vinden. De jermoeder die zit er al die blauwe. En aan mij moesten ze al helemaal net. En al hier ondaan net, nou dat die jelle er net meer is. Al dat die jelle er net meer is. Dat kistje. Wat zit erin? Hé, een brief. Voor Berend. In dit kistje zit vinden, leest wat een hak heeft in je verdere leven. Boeken. Maar er in de antwoorden die het handigst om voor jezelf te beginnen. Ga naar het wiede veld. Een hele daarin in je wijk. De kant van de lemmer op. Daar heeft ook kansen. En dit is de ketting. En dit is de ketting van mijn leven vrouw. Dit zijn hommels naar je trouwens stoorn is. Berend, jou ze om die vrouw. Alleen nog dan, als ze weer waarde, die het echt mijn vrouw verzint. Die vreun, Jel. Berend, ik ben er weer. Geertje, dit kan geen tafel wezen. Een heel nieuw geslacht zal er eer van harte komen. En je zullen wenje tussen de kunder en de lemmer.
mensen die mij werken, zo gauw mogelijk even het podium op. De muziek is nog bezig om naar beneden te komen. Durf even, maar je zit in de zaal, ik kan wel een aantal die mij werken. Decor, klein, en geef maar terug. Allemaal even op het podium. Ik zeg op je tegenspaat, maar ze komen er hoor. Laat het de meeste van mij horen hebben. Bouwers, kleermeesken, grimeurs, neem maar op. Graag allemaal met spoed. Muziek komt eraan. Meestal, we zijn de eindkant van deze lange dag. We hebben makkelijk er tussen alleen maar in de kinderen opvoerd. En ik wil al deze mensen die hier zijn staan, heel hartelijk bedanken voor je inzet. Ik weet, ik heb het van afstand een beetje volgen, omdat ontzettend volle werk aan die hebben. Klinkt decor zoals je bij Fjouwerman toch een paar maanden lang enkele jongen in de week mee bezig geweest binnen. Nou, ik vind het voortreffelijk. Wanneer ik zo... Wanneer ik zo... Hoe deze mensen eruit zullen, algemene kleren van zo rond begin 1800, 1813. Nou, ik vind voortreffelijk binnen een hele serie klaartjes mee bezig geweest. De spelers, de band, dat wie hartstikke goed. Ik heb het net al geschenkt, af en toe heb ik wat van Jet. Want ja, ik zeg niet wat op een rij gaan we doen, maar ik denk, zou de reactie op de zaal een keer en dat men het wel leuk van heeft. En dat, weet je. Dan natuurlijk, net een keer, de mensen die er helemaal boven niet zitten hebben, daar ziet de mannen wat. Dan wie de muzikant, verleden week, Thomas heeft het opgevoerd, toen wie de meesten bij die tochten, dat op een bandje stond al, en heet die echt een live muziek erbovenin. Daar zie je een man of 5, Koert, Sieger, Date en Liesbeth. Nou wie, hartstikke goed. En degene die natuurlijk het meeste werken van al heeft om hier dit al gevallen te krijgen, is de regisseur Albert, die we ook eerst in de voren hebben. Die hebben het allemaal van het boekje wat de tasstoker is, een stuk van meisje moeten, maar wat meisjes die ja, eigenlijk binnen zijn als hier op toneel stond. En ik vind het voortreffelijk hier is Albert. Ik denk de eerste roos is voor jou. Hartstikke bedankt voor al het werk wat je verdiend hebt. En hiermee moet de rest en ik al even dadelijk een roos aanbieden. Dat ik even, Jelle en Fijke kan me alleen helpen. Hij meent dat er altijd baas is, maar dat is er net. Hij neemt de muziek, hij neemt de meest van de klein, decor, neem maar op, spelers, iedereen die bij het heeft. Vind je het net, dat, als Lambert de Vries er zelf geweest hier het nooit tot stand komen kennen. Hij is toch de man geweest, weliswaar misschien soms wel even in overleg met, maar Lambert naar voren, hij heeft het toch al hier op papier zetten en het bedenksel komt volledig op van hem. Bedankt.
van deze dag, Reniers voorbij. Eigenlijk moet ik zeggen, dat het zie je hier. Ik heb er zelf een geweldige dag van. Ik hoop dat jullie dat ik van hebben. En ik moet deze dag eigenlijk afsluiten door Mijlekunder het Fries volkslied bezongen. Fries, Fries bloed zo.
jou hier ontmoet. Ik dacht dat ik jou nimmer weer zou zien. Ik dacht ik weet niet wat ik dacht, maar ik denk nu wat is dit goed. En meesterlijk en aardig bovendien. En ik ben blij dat ik je niet vergeten ben. Dat ik nog zoveel kleine dingen van je ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam pam pam. Pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam pam pam. Want het was 7 jaar geleden al een half jaar voorbij. Dat is verdomd een hele tijd. We waren jonger en ik hield niet meer van jou dan jij van mij. Bescheiden, maar ik raakte je niet kwijt. Nu ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Dat ik nog zoveel kleine dingen van je ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam pam pam. Pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam pam pam. Je vraagt of ik na al die jaren je onmiddellijk heb herkend. Of ik soms nog wel eens aan je heb gedacht. Wat dacht jij dan dat je een ander bent geworden dan je bent? In één nacht. En ik ben blij dat ik je niet vergeten ben. Dat ik nog zoveel kleine dingen van je ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam pam pam. Pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam pam pam. Natuurlijk zijn we in die jaren onze eigen weg gegaan. Met anderen in ons hart en in ons hart. Maar wanneer ik je weer gevonden heb, laat ik je niet meer gaan. We komen samen uit en samen thuis. En ik ben blij dat ik je niet vergeten ben. Dat ik nog zoveel kleine dingen van je ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam pam pam. Pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam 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 padadadam, pam pam pam. En ik ben blij dat ik je niet vergeten ben. Dat ik nog zoveel kleine dingen van je ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 padam pam pam, pam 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 padam pam pam, pam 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 padam pam pam, pam pam pam. Pam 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 padam pam pam, pam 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 padam pam pam, pam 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 padam pam pam, pam pam pam. Ik ga nooit meer op pad zonder dij. Nooit meer op pad zonder dij. Zwalk jou het wetter op een mooie zomerdij. Op Friesland, ik wil je nooit weer wij. Op het wetter kom ik uit de sleur. Zonder gedoog en gezeur. Ik ken het zonder de marm, ik ken het zonder zielerij. Nee, Friesland, ik wil je nooit meer wij.
verder als een vogel zo vrij. O Friesland, ik wil je nooit weer wij. Sinjuntie, dan zien we net meer. Sinjuntie, dan zien we net meer. Dan is het tijd voor een borreltje, tijd voor zwetserij. O Friesland, ik wil je nooit weer wij. Ik ken het zonder de marm, ik ken het zonder zielerij. O Friesland, ik wil je nooit weer wij. Passionele nachten in het heetst van de strijd. Die tedere momenten die iedereen ons benijdt. We staan nu voor een tweesprong en we weten niet waarheen. Ach, zouden we niet beter blind zijn voor de wereld om ons heen? Want ik wil jouw schouder om op te huilen, jouw huis om in te schuilen. Maar alles wat ik wil lijkt zo ver weg van mij. Ja, alles wat ik wil lijkt zo ver weg. De zonde van de tijd, maar wisten wij toen veel. Ja, nog we waren net 18 en we hadden nog niet veel gezien. We deden alles samen, nooit kon het echt kapot. Ja, in al onze dromen stak de sleutel op het slot. Want ik wil jouw schouder om op te huilen, jouw huis om in te schuilen. Maar alles wat ik wil lijkt zo ver weg van mij. Ja, alles wat ik wil lijkt zo ver weg. Nu zoveel jaren later en zoveel meer gebeurt. Ach, we voelen het nog steeds, maar velen hebben het afgekeurd. Och, laat ze nu maar praten, laat ze nu maar doen. We doen nu wat we voelen en denken nog veel aan toen. Want ik wil jouw schouder om op te huilen, jouw huis om in te schuilen. Maar alles wat ik wil lijkt zo ver weg van mij. Ja, alles wat ik wil lijkt zo ver weg van mij. Ja, alles wat ik wil lijkt zo ver weg van mij. Ja, alles wat ik wil lijkt zo ver weg. Vereniging Kraloranje heet u van harte welkom op deze zaterdag 18 juli 1998. Het bestuur is blij dat er zoveel gehoor hebben gegeven aan de uitnodiging om op deze dag hier in Bandegaard in de feesttent met ons het heugelijke feit te vieren dat onze vereniging 60 jaar jong is. 60 jaar, terwijl de naam Bandegaard al maar 51 jaar bestaat. Vorig jaar hebben we het feest gevierd
van het 50-jarig bestaan van de naam van ons dorp. Het lijkt wel of we van het ene feest in het andere vallen. Bandengasters vieren graag feest. Het bestuur heeft 10 jaar geleden al besloten om dit jaar weer een groot feest te organiseren met natuurlijk een reunie. En vandaag is die grote dag aangebroken. Hopelijk een fijne en onvergetelijke dag. Een dag waarop u later met veel plezier terugkijkt. Even terug naar 10 jaar geleden. De reunie van het 50-jarig bestaan. Een andere tijd, een ander bestuur. Een andere voorzitter. Toen Jappie Berger, het gezicht van de Oranjevereniging. Nu sta ik hier om u welkom te heten. Jappie Berger is er vandaag niet. Hij kon niet komen, hij is ziek. We ontvingen van hem een kaart met de volgende tekst. Aan de Oranjevereniging Trouw aan Oranje te Bandega. Geachte vereniging. Bij deze onze hartelijke gelukwensen bij het Diamantenfeest van uw vereniging. En we wensen u toe dat u nog heel veel jaren de toon mag geven van feest en verbondenheid. En een zegen mag zijn voor het dorp Bandega en haar bevolking. Helaas is het voor ons onmogelijk om uw feest bij te wonen. In verband met een operatie in het ziekenhuis Jongens Hans. Wij wensen u allen een plezierig Oranjefeest toe en een geweldige reunie van de vele oud-Bandegangsters. Doe ze de groeten van ons, die zulke goede herinneringen hebben aan dorp en bevolking. Hartelijke groeten en beste wensen van Jappie en Aalsje Berger. Bij deze. Denk Dicht bij uw spits
schouders bloot, haar lippen vol en donkerrood. Ze heeft het lijf van een godin, ze is het einde, het begin. Haar ogen zeggen wat ze voelt, ze is gewoon voor mij bedoeld. Ja, zij is alles, alles wat een man zich maar wensen kan. Ja, zij is alles, voor mij door haar is overkomen, overtreft mijn mooiste dromen en ik word er zo verdomd gelukkig van. Is zij bij mij, is alles goed, ik weet niet wat ze met me doet. Ze kijkt me aan en streelt mijn wang, dit is zo prachtig, het maakt me bang. Ze heeft de air van een vorstin, ik ben verkocht, ze pakt me in. Mijn ogen zoeken die van haar en vragen, is dit werkelijk waar? Ja, zij is alles, alles wat een man zich maar wensen kan. Ja, zij is alles, wat mij door haar is overkomen, overtreft mijn mooiste dromen en ik word er zo verdomd gelukkig van. Ze zit voortdurend in mijn kop, ik ga volledig in haar op. Ik fluister zacht, als ik haar weg blijf bij me. Of ik word gek, ja, zij is alles, alles wat een man zich maar wensen kan. Ja, zij is alles, wat mij door haar is overkomen, overtreft mijn mooiste dromen en ik word er zo verdomd gelukkig van. Bij haar kan ik mezelf kwijt. Ze is gewoon een wereldmeid. Ja, zij is alles, alles wat een man zich maar wensen kan. Ja, zij is alles, wat mij door haar is overkomen, overtreft mijn mooiste dromen en ik word er zo verdomd gelukkig van. Ja, zij is alles, alles wat een man zich maar wensen kan. Ja, zij is alles, wat mij door haar is overkomen, overtreft mijn mooiste dromen en ik word er zo verdomd gelukkig van. Gelukkig van. Gelukkig van. Over als jongen, oer de lemmer en de schippen in de baai. Oer het bier en mooie vrouwtje en de mannen uit een taai. Vol graag jongen, oer is Friesland en het grutte feest van huis. Hakens kouwen en excuusjes, iedereen hield zich hier thuis. Kom aan boord en ga mee zeilen, blijf niet staan, doe met ons mee. Hijs het zeil en gooi het touw los, wend de steven naar de zee. Aan de wind af op de loebers, goed op koers recht, zo die gaat. Laat de zeilen nu maar rollen, samen sterk voor Friesland vaart. Ik zing graag over het water en de baai van Lemsterland. Daar te zijn maakt je gelukkig. Ja, attentie, willen alle mensen zo spoedig naar buiten gaan? Dan kan de show beginnen. Niet de prijs stelt, maar de sfeer. Vriendschap is hier ooit geboren, aan de rand van het IJsselmeer. Kom aan boord en ga mee zeilen, blijf niet staan, doe met ons mee. Hijs het zeil en gooi het touw los, wend de steven naar de zee. Aan de wind af op de loeber,
dat ja, we moeten meestal toch een beetje oorsvermijden. Als het zien die lieden die daar best is, dan merkt hij nou al dat het een beetje een oorprogramma is. Heel bewust hier, wij gaan met de bus een roadtrip maken door het dorp en wat er verder omheen blijft, wat Baltigeer is. Net voor niks het grootste dorp van Lemsterland, qua oppervlakte dan. Nou, die hou je mee even de kostzoeksezen aan de vragen willen, dan proberen wij die uiteraard rond het antwoordje. Dat ding heeft al wat lawaai trouwens. Ik ben net van niks aan de bus. Ja, hij gaat er ook. Ja, hij mag wel even langzaam. Ja, wel goed. Het dorp is... verstaat iedereen Fries? Nee, iedereen verstaat niet Fries. Nou, dan ga ik in mijn gebrekkig Nederlands verder. Dit is het cultureel centrum van Bantegast. Passeren we rechts. Nee, links. Links. Andere rechterkant. Dat is van vroeger de oude school. Daar gebeuren heel wat activiteiten. Al het hele verenigingsleven vindt daar eigenlijk wel een plaatsje, denk ik. Nou, voor degene die hier jaren niet is geweest, dan is de openbare school heeft hier vroeger gestaan. De nieuwe huizen voor in plaats gekomen. De laatste jaren is er niet veel nieuwbouw gepleegd. Alleen het stukje hier bij de nieuwe school, daar staan de laatste huizen zijn daar gebouwd. Maar er wordt driftig aan gewerkt om weer wat nieuwbouw op te starten. En misschien dat het met een paar jaar wel gaat lukken. Eigenlijk moet je je ook voorstellen wanneer je je microfoon pakt. En een aantal mensen ken ik wel. Mijn naam is Jelle Berzelius. Ik zit ook in het bestuur. Ja, benen herkent me wel. Hier zijn we op Baarsloot. Het links, dat is Hubo en Pim van vroeger. Moet er het voorstellen tenminste. Even kijken, wie is dit? Nou, mensen die hier 60 jaar geleden gewoond hebben, die hebben ze geprobeerd om die wat uit te beelden. We gaan straks richting de Baarsloot. En ja, ik ben niet van plan om de hele tijd maar gewoon door te praten. Kijk maar gewoon, zou ik zeggen. Ja, die kan er hier mee. En dan hier aan de rechterkant komt Jan Kelderhuis, zoon van Beren. Ook jarenlang in het bestuur van de Oranjevereniging. Ik zag hier mevrouw Langejans zitten, net dat ik die persoonlijk ken, maar kun je mij vertellen wanneer dat jou hier in Bantegir bent en hoe lang had je voet binnen? Nou, ik heb hier gewoond in de tijd dat mijn jongens allemaal naar school komen hier. En mijn oudste is nu 49. Dus dat kan u wel begrijpen hoe lang. En wie is dat? Hendrik. Hendrik Langejans. Ja, Hendrik Langejans had hier naar school gegaan. Ja. En Willem Langejans en Evert Langejans. Maar Evert Langejans en Rudy Langejans zei ik ook wel, maar die had naar echt naar Brug gaan. Nou, dat is een Vlas. Meester de Vlas, ja. En waar hij jou wennen in Bantegir? Wat voor huis? Op 143. Middenweg 143. Naast Jaap Hielkema. Wat zijn je? Naast Jaap Hielkema. Juist. En ja. Goed. Wat vind je van zo'n dag? Hij een soort bekend jongen? Ja, ik ben bekend genoeg, maar ja, die kent mij niet meer natuurlijk. Nee, iedereen verhoort maar hier natuurlijk een beetje, maar... Ik ben hier nou al, ik heb al 11 jaar in Wolven gewoond en ik heb 2,5 jaar in Alem gewoond en ik heb nou alweer 11 jaar in Heerenveen gewoond en daar ben ik nou nog. Juist. Nou, je ziet er nog goed uit. Je kan al jaren mee, denk ik. Het volgende jubileum ben je er weer bij, neem ik aan. Dat weet ik niet. Nee, maar daar rekenen we gewoon op. Ik ben 79. 79. Nou, hartstikke goede dag, verder succes en een soort plezier. Nou, dankjewel. Ja, goed. Mooi, nou, ik ben oude banden genezen, hebben jullie het genoeg in Bantegir. Maar dan ben ik nog huidige bewoners. Benen stukje zitten, benen hoe ervaar je zo'n dag? Nou, het is geweldig.
geweldig om het mee te maken, vind ik, Xavier, tot nu dan nog. Ja, we willen nog net wat we krijgen, maar het ziet er tot nu dan nog wel goed uit, Jelle. Ja. Mooi zo. Nou, ja, goed, we weten al je benen. Zet al haast in de neus. De microfoon haast in de neus, maar we gingen rustig verder. De oude busten die schommelen ik wat. Intussen ben we op een kooi sleet, maar ben je daar heeft altijd op een bos sleet wennen of ik wel ergens anders? Ik heb eerst op Middenwij wennen, op Rodenburg. En dan ben we verhuizen naar de baansleer 8. Maar hij die, daar had Hendrik Strampel vroeger wennen. Daar hebben wij, dus hij dat toen verbouwd. En daar hebben we later zelf ik wennen. En nu was wij in de smederij, in de oude smederij. De oude smederij, maar daar gebeurt nou net meer die werkzaamheden die er het 10 en 20 jaar geleden nou in gebeurden, neem ik aan. Nee, dat is nog gebeurd. Dat lijkt nog helemaal stil. Ja. Ja. Nou jong, hartstikke bedankt Benen. We gaan even verder. Ja, ken je? Ik zit hier nu bij een bleker, zijn Jo. Nee, ik heet Huitema. Maar je wennen een bleker aan de ring, aan de serveer, aan de ringveer. En die man die hier een DAF gekocht. En toen wilde dat DAFje in de garage zetten. Maar een DAFje is een automaat. Hè? En toen zei ik, moet het bed rijden. En toen rondde het fietshockey uit de garage in. En dan kwamen we op de orenkant en vooruit met de planken om mijn nek. Ja. Zou je er vroeger heel wat afspelen, denk ik. We zitten hier dus op een ringveer, begreep ik, hè? Bij Jaap de Hanenskocht zitten net. En dan wennen hier een Jeep Dijkstra. Ja. Die wie boer en dan wennen hier Fokje. Zijn hoe Jaap... Fietsenvakje. En daar kregen we dan worden een bakje koffie. En dat weer Jaap Dijkstra, Jeep Dijkstra, een stiekel in deeg. En toen moesten we altijd wachten op het breibuske van Jaap, van Jeep. En toen namen we dat breibuske bij mij. En toen gingen we naar de fabriek. En toen skeerden we een moskedeer in de chattelhoes. En dat hebben we in dat breibuske gedrukt. En toen later hier de naam van Jeep Moskjebrei. Maar hij hoorde nooit je brei weg. Nou, zoals je maar weer is. De jeugd van Sint-Wurgeld worden we uit, maar dan hadden we net volle bedden vroeger. Misschien houden we volle minder. Wie zult zeggen? We zitten hier in de beurs en bij Liesbeth Kelderus, vrouw van Berend Kelderus. Nou, die bij iedere band is wel bekend, denk ik. Hoe vind je het, Jood Jere? Hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Ja, dat mag ik graag jaren. Want ik heb de hele winter eigenlijk in een huis zitten. En ik heb heel erg ziek geweest van de winter. En ik knap nu weer wat op en ik moet dit graag mijn maatje. En ik heb het ook mij maken. Ik vind het heel mooi. We rekenen erop dat je wat zien hier de web bij bent. Dat hoop ik, maar dan ben ik 80. Nou, wat let je? Ik bedoel, dat moet kennen. Je bent er nou ook bij. Ik ben er nou ook bij. Hij ik een soort meisjesjongen dat je vroeger dan heel zo bij omgegaan binnen? Ja, een hele soort. En weet je een paar namen, zo? Ja, wel Frans en Carrie. Ja, die heb ik zo, ja. Ja. En de huismas. Juist. Ja, de oude vrouw, de oude dochters van Huisma. Ja. Daar ben ik al, daar ben ik wel een paar huismas hier in band te geven, maar er bent al een heel soort mensen die hier weer in wij ben. Die tref je op Sandai natuurlijk. Nee, ja, die tref je op Sandai. En dan is het hartstikke mooi. Juist. Ja. Ja. We zijn nu bij de patatkar en Geesje staan hierachter. Geesje, hoe gaat het er nou daar? Hartstikke best. Prima. Het Hartstikke best betekent een hele goede handel, begreep ik wel. Ja, op het moment wel. En herstellen wat onder reunie? Nee. Nou, op het moment net. Van de morgen wel, maar nou op het moment net. Er gaat er een beetje voorbij, maar ze komen hier rijden op bij Dijversel. Ik zorg soms wel bekend, dan ken ik een heel soort mensen net. En die is net maar die met de kop in het vet? Of,
Die letten bij pepermunt hebben in het frituurvet, hè. Anne, Grapje. waar stond je even komen? Anne die stiet hier al de hele week te bakken en te braden. Ja, net, dan wist het zo. De hele week hier. Dat mooi soms 6 uur heeft, hè? Snijdt de mooi 6 uur weer. En heeft hij nou wat nog dan? Ja, ik vind het hartstikke mooi werk. Maar ik heel graag van. Hoe drukker, hoe lauwer. Dat betekent dus dat het hier gewoon weg dus. Wij doen hier gewoon wat terug. Op dezelfde voet. Nou, Anne die stiet Gees ik net te vergeten. Ja. Steen de hele week al hun druk te maken van de Oranje Vereniging. Dus ik vind het wel een hele prestatie, dat mag ik wel zeggen. Met veel plezier. Ik zie er net een naamplaatsje, er zit een Jozo in. Wat is de naam? Is Huisman de Vries. Zaakje begreep ik wel. Zaakje Huisman, ja. Nou, wat vind je er tot nou toe van? Ik vind het heel leuk. En ik heb een heleboel oude bekenden getroffen. Ja, een oude bekende, wie ben dat? Ja, met jongen, wat zou ik er toch al van zeggen? Ik ken de naam zo gauw haast niet eens vinden, maar ik heb een heleboel jongen. Ja. Omdat het er zo vol binnen, kun je daar niet meer op een rij krijgen? Nee, ik ken de naam al net, ik weet het zalige zo gauw net, maar een heleboel bekend. En nou even krijg, kom je de beurswaai, wat hij daarvoor dient? Wat voordien hadden, hebben we bij het Volksdoenstation. Ja. We hebben bij de Hiestespul even jongen, maar dat weet zo wierd. Ja, en dat- zo smarig, dus daar ben we net zo lang bij geweest. En dan ben we in de tent geweest bij het Volksdoensje. We hebben nog eens even praten met deze en gene. Maar vooral een soort praten, begreep ik wel. Ja, een heleboel, want we zijn er wurf van. Wurf van praten. Nou, ik zou zeggen, neem maar gauw een slokje en ga maar even op de stoel zetten. Bedankt. Wij ben hier nog steeds dicht bij het feestterrein en ik zie je 3 man staan. Man, je kwam alle 3 uit band van vroeger? Nee, maar wij hebben allemaal wel een vrouw uit banden gehad. Ja. En ja, nou, dat begreep ik nou, dan heb ik wel een vraag van je. Want de vrouw uit band, je kwam er zelf net. Ben die vrouw nou vast aan feestweek een beetje oors? Nou, ja, ze had er... Vroeger, toen was het wel leuk spul. Ja. Die doen maar mee de weg. Ik ook, maar nu, ja, wij zijn er nu mee. Nee, maar hij die bedoelt... Ik kan me voorstellen dat je naar zo'n feestweek het daar leven, dat je dan als man zijn die er zelf net bij komt, dat je dan wat te lijden hebt eigenlijk. Nou, nee, dat kan ik niet zeggen, hè. Dat valt mee, ja. Ze zitten nou net van dat... we lopen de man voordat ik met mijn vrouw leerde kennen, daar kwam ik er al een heleboel, maar van die oude, door die rietbeweging, weet je wel. Oude berenslump, en die oude vrijgezellen slump hier van de Bansloot. Ja. Ja, zeker. En oude Geert Posma daar in de hoek. En die Posma hier, daar ben ik bij de... Maar ik wil me geen jongen, ik wil een vrouwtje voor een leuke ding. Ja, ik wil me geen nou met Mario. Ik zoek die meiden ervan. Dat is wel leuker spul allemaal. Maar dit vrouwtje nou, hè? Dat zal het niet zijn. Nee, jongen, daar ben ik... Vrouwtje van Geert Posma, bedoel je? Ja. Ja, nee jong, nee, die was me daar al op Petro. Die is al overleden. Ja, Hij heeft nog sterke verhalen van vroeger, hoe het toen... sterke verhalen niet. Nee, banden gaan niet. Nee, dat kan ik niet zeggen. Nee. Maar hoe al? Ja. En wij ook. Ja, hij die oude freak overlaten. Oude de Vries hier van de dingen, hoe heet die van voornaam. Een neef van mij die is met trouwd. Godverdikke, je hoorde het. Oh, die was altijd lavelo dronken. Hoe heet die Hendrik van Veurnaam? Hij kwam ook. Hij kwam... Nee, god, het was ook een de Vries, maar hoe... Jan Auken zeker. Jan Auken de Vries. Ja, een broer van Sjoerd de Vries, van oude Sjoerd. Die was hier aan van de Otterweg. Ja. Dat was een veekoopman. Oh, dat was een mooie man. Jongen. Weet hij dan niet meer dat hij bij Klaas Kaper op een hoek... In Spanghoek, in die varkenhagen laag smoren en smoordronken, soms wel 2-3 keer in de week. Die zo'n zeggen, hoe had die man met de handel? Dat waren alleen die verkooplui natuurlijk. Hè? Nee, maar kijk, Jelle die vraagt wat nou. Die wel een flinke boel. Ja, zeker. Oh, heen. Ja. Kan ze met de neus wel aan. Ja, kan ze neus wel aan, ja. Maar daar vroeger die dansen hadden ze zo bij Van Eyck.
En hier bij Koop Bakker in het café, dat Dat in vroeger eigenlijk wel gelegenheden hier in Band te geven. Ja. Anders was ze niet, hè? Nee, en dat was een pas Jan Schoorts, ook, die hadden dan nog gewoond. Ja. Dat aan de Kooslo, dat was ook een echte kroeg en zo, hè? Ja. Nou, we hebben wel wat fragmenten die er eventueel wel in passen, dacht ik. Ja, nou, dat... Wij gaan eerst wel even verder. Wij knippen er toch in op. Nee? Nou, ik zie hier een oud bestuurslid van de Oranjevereniging naast me. En ik denk, we moeten dan maar even bij hem zitten. Hendrik Bakker, wat vind je ervan, Joert? Mooi, prachtig. Prachtig, zo net gaan meeste wollen. Nee, maar je bent er ook natuurlijk. Maar wat vind je nou zo mooi van zo'n dag? Vertel eens. De contacten van mensen die hier net zoen. Dat vind ik zo mooi. Ja, kan me niks kennen. Maar ja, dat is er. Mensen die hier net zoen, die zou je nooit bij. Maar mij zien hier, weet ik. Maar daar hebben we te vol nooit zoen. Nee. Maar je doet het je nou rustig om tijd om met de mensen eens even te praten en om je heen te zitten. Nee. Dus ik moet rustig zitten. Het rennen wordt moeilijker. Nee, dat kan niet meer. Ik heb een brood in de hand en dan is het gebeurd. Maar je geniet er wel van zo'n dag. Ik begrijpen. Als je van geniet, meestal al beleefde ik het zelf nog. Als toen naar het bestuur nog. 20 hier in het bestuur? 20 hier, ja. Een heel eind? Nou, ja. En altijd, mijn plezier dient. Maar ja, dat is vanzelf. Daar weer ik mooie punten en dan weer ik maar minder mooie punten. Dat hij, hè? Dat bloed ik zo. Die blauwen er altijd in. Wij wenden hier nou, Bakker? Hoofdweg 40. Maar we hebben een speciale wenning. En die is aircondition. Dat is altijd lekker warm. Altijd mooi op temperatuur. We hoeven net naar de zolder. Het is alle gelijk vloers. Nou, het is prachtig. Ga je nog meer oud bestuursleden die je troffen, Joert? Oh ja. Weet je er een Peter niet hebben? Nog. Weer een kelderhuis, heb ik een motion. Ja, goed. Piet Koostra? Ja. Hier naar mij omgaan, nou. Hier, Piet had naar mij mee praten, maar die zou nog eens even bij mij komen. Ja, Piet ik nog. Ja. Anders weet ik zo net, hè. Dan ben ik weer de volle die... maar dan ben ik al het soort, die ben eruit, hè. Ja. Tijd je trouw natuurlijk. En als je zelf dan wat ouder wordt, dan gaat iedereen mooi. Zo mooi krijgen. Dat zegt u hier, dus het is al een heel eind. Ja. Ik nooit dacht dat ik dat held is zo. Maar die kankerboer. Dat krijgen we wel uit. Hé? Maar nee, ik nooit dacht. Maar ik ben er nog. Jo vindt het in ieder geval een voorrecht om er Joert bij te wezen en deze contacten naar je mee te maken. Ja. Hendrik Bakker, heel hartelijk dank. Ja, geen dank, graag gedaan hoor. Een goeie dag verder. Ja, dank je. Bezig met het eten, want de tijd in de mensen die shit er op. Wie heb je naast me? Nou, daar kun je dus niks mee. Van de andere kant zit wel in die het grote verhaal, denk ik. Gea Piek. Ga je dus 16 in de bediening? Ja, we hebben er ook mee. Maar het voldoet je wel goed? Ja, het is hartstikke gezellig en heel leuk. Ja. Wie helpt er nog meer mee, Sandai? Nou, de Jenny Slump en Lieve Celius, Grietje Haaisma, Klaaske Klienstra. En Arne Slump, dus de enigste man. Het horen wat meer dan het andere man net hebben. Absoluut. Nou, zeg het al hier op in hem, maar wat is je taak zo'n beetje, Joert? Nou, wij moeten meesten wat warms en wat kouds brengen. En ervoor zorgen dat ze de hele dag wat lekkers hebben. Ze bent tot nou tevreden? Dat dacht ik wel. Ja. Nou, we gaan verder met de ballen en dan een goede dag verder. Dankjewel. Ik ga nog wat banden eerst eronder rijden. Je naam wie? Jappie Bakker. Ja, wel bekend, hè? Wij zeggen altijd ja Bakker, maar als ik hier ben, dan is het Jappie Bakker, want anders kennen ze me niet meer. Het jij ik van de media nog, ze zeggen van Jappie Berger. En net Jaap Berger. Het is Jappie.
Dat bloed extra. Dus, maar ik vind het een geweldige dag. Goed georganiseerd. En dan de rit met de bus, dat vind ik helemaal ja, dat vind ik het einde. Dan kom je wel eens even op plekjes waar je oors ik net kom zo'n dag. Dan show je onderwijs, elk wennetje heeft bij mij een betekenis. Daar wen het de weert, daar wen het kleis, daar wen volk een huisman. God man, ik heb hier wel een verhaal bij. Ja. Ik vind dat schitterend. Je zoon eigenlijk wel even de microfoon pakken willen en dat al je vertellen willen. Ik hoop straks nog een lietstikje te doen. En misschien even vlak net eten dat ik het even doch of zo. Ik ga er even op rekenen. Dus ik hoop dat ik nog een paar mensen even wat voor zezen ken. Vast wel, maar ik begreep je hebben wij een soort hele oud bekend zoon. En ook rieselijk een hoop. En dan merk ik dat iedereen toch ja, van Bantige houdt. Nog mooier vind ik dat je een Bantige zou promoten. Ken je dat? Met je meisken. Met de jonge meisken, zij zien hier alle gestenen. Want Bantige wie al een beetje op een beroemreis. En dat er dan zoveel jonge meisken hier weer wijnen willen. En dat er zoveel bijen binnen. Die er de squallen weer bevolkje. Ik vind dat schitterend. Ken je dat onjaan? Waar dat Bantige zich, waarom dat het zo'n bijzonder dorp is? Ik denk dat iedereen die ergens bij komt, die vindt misschien zijn eigen dorp altijd bijzonder. En als je nooit Bethlehem komt, of iets Sjergaast, en die komt daar weer, die vindt zijn dorp ik hartstikke mooi. En zo vind ik Bantige prachtig, omdat Bantige vroeger ik nooit een naam hier. En toen dacht ik altijd van, wij wennen in de polder. En dat zei ik dan maar nooit. Wij wennen, joh, ik wen ergens bij Lemmer. En Jem zei ze dan, we hebben een revue tussen de Kunder en de Lemmer, maar het jet Bandige. En daar ben ik grutskop. Dat wij die namen kregen her. Hartstikke bedankt. Hartstikke fijn. Meer terug zo. We zullen gewoon horen. Dat dacht ik wel. Ja. En dan kom ik hier bij Janke Wester en eindelijk heb ik de goede vond. Nou, ik moet zeggen, de Kooisloot bleef bij mij het mooiste plekje van de hele wereld. Want waarom? De Kooisloot heeft een beetje wijd, rust, het riet, het huisje van de scheidsteed daar. Maar ja, ik ben er opgegroeid. Nou, de boerderij van mijn broer is er ook aan. Maar gewoon de sfeer, de uitstraling. Wij feestonen zo'n stukje natuur. Nou, dat heeft hartstikke mooi zo uit. Maar hij heeft een paar stukken sterke dingen beleefd vroeger natuurlijk. Vroeger? Ik moest fietsen, weer, wind en rein. Maar Janke, je ook nergens om met Janke tot. Ik ben dan een meisje, dus ik moest fietsen en banden gaan. Ik moest naar Lemmer, ik moest naar Heerenveen. Maar ja, daar heb ik een sterke gezondheid mee gekregen. Dus mensen zei, Janke, wij nooit dokter nodig. Vangen ook op stuur, dan krijg je een beker molken. Nou, en we konden we zien. Met zo'n beker molken, dan kan het goed worden. Nou, daarom. Ik bedoel, als hij die de kain, de molken en dan wie altijd molken wel bij ons. Daar hebben wij een sterk. Maar wat voor vrienden is er, vriendinnen samen? Ik begon Lieds. Ik ben een beetje in banden gegaan en dan ging ik naar mijn Curies in Echtenbrug. Ja. En dan ging ik een beetje verder voort. Kwam ik in 4 huis terecht. Ja. Nou, en dan kwamen we eens met Heerenveen terecht. Bij Maatje Wol in mijn krinkje. Ja. Daarvoor. Maar wat voor banden is er, wie is er, wat voor leeftijd? Nou, ik met Ceze. En daar zit dan Lieds, Liefamke en dat is Klaske. Ja. Ja. Ja, nou Klaske. Hier van de tweeling. Ja, nou ja, en ik week een beetje in de polder. Janke week wel een beetje, nou ja. Ik moest dan morgen schalen. Dus mij zei het vangen ook eens leren. Vrijdag moest ik nog schalen. Nou ja, ik kan er niks aan doen. Ik moest nog niet horen schalen. Kan ik nog een vriendinnetje. Ja. Nou, vooruit maar. Nou, dan gingen we geen lood. Dan gingen we geen scholen. We moesten zo irriteren. Ik heb nog steeds net een heel sterk verhaal natuurlijk. Maar ik maak Rijnbanden gekomen. Ieder het zien hier, dan ben ik in Bandige partij. Janke, hartstikke bedankt. We zien je nog even verder. Ja, we gaan naar hem verder ook. Ja, zeker. Ja. De Kooisloot, dat bloed moet blijken. De nacht is voorbij, de zinnen is vrij om heen te gaan. Als het de dij,
De morgen is te nij om stil te staan. Leven wie vrouw, wacht ze te lang, neemt een keer. Wees maar niet bang, nee weer bang, het hoeft niet meer. Zo kan tijd beginnen, dat ik net bij je ben. Je hoeft vuils rennen, zonder zin. Jou met die hand, jou met die hart, als du het als mij mij. Hier is mijn hand, hier is mijn hart, jou in de steen ondij. Lang wie het kost, en zuster, als komt de tijd, vindt het lucht, zien wij. In een nieuwe dag. Kan met het drie, waar dat ik hier. Daar spelen wij je. Het is het dorp, het dik in zich, des goed tot elke keer. Sjoch Huisma. Sjoch Huisma nog rotten. En hoe wie ze smijden. Hij ran op het lest. Krom van het werk. Hij zette ik tienen aan oud machinen. Besloeg ik het hinder van Durk. En Jochem en Wieger en Volkert en Wieberen en Hette en Bouke die vrotten om dijstige breer. En Tini en Geertje en Grietje en Gooitske en Fim en ik Anne en Vrouwtje en Klaasje. En Anneke van Gerrit, die holpt mij Gerrit in het heer. Ik wie er voor het senior ik. Mijn gootske en ik mijn pier. Ik koers het doe ik alleger net. We zijn nou wat griezer, maar net botte wiezer. Maar door een hol op het portret. Ik tocht in mijn holle vanmorgen. Wat missen er volle, die jij het net bijwijzen kind. Ik reens, die schroeit nou net meer. Dat docht dus alleger zeer. Het bandige nijs stiert nou weer stil. Dit is dan het leste. Dit is dan het leste. Misschien wel het allerbeste. Een lokwees voor dit warberbestuur. Diamanten betinken. Dat kan men op klinken. Daarvoor is Joer elke een in vuur. Ik wil Joer net janken, maar wil je bedanken. Voor al je vrijwillige tijd. Want trouw aan Oranje, dat jouwt je de vrije. En daarmee binnen wij blied. Zet ik op mijn stoel in Skimmer, dan
Daar is hij van. Daar is hem zomertje. En geen te lange jaren na, dan komt het beeld heel vaak te squallen, die is die onder middenweg. Jongens, mijn tronken over de schouder, elke dag naar squallen gaan. En op zwarte wazen en zakken van de klompenstapjes staan. Zo'n juffrouw, met haar donkere vlechten als een krazende hollelijn. Master, met zijn blonde kroon, uw klasse van begin tot eind. Och, wat hebben we vermaken. Krijgen we water, elke dag, om die kastaaien bij hem heen. Wat gaat dat er dan alweer. En een squallenfeest, wat weer dat prachtig. Heel uw squaltje in het groen. Een kopkebaai van poeiermelken. En sinaasappels en skrien. Een kleurige draaimolen die spelen. Het hapke, drafke in het rond. Waar je bankjes, koekjes, hinders. Ach, hoe mooi had ik dat vond. Mijn hoepelstappen, knekkersballen. Mijn alles wat op zijn tijd. Mijn leren, mijn als jongen, bijna leven, gol en breed. Zit ik in mijn stoel bij Skimmer, dan proot die night eens nog zo zweert. En ik tunder je een wieske van een heel oud squallenlied. Gewoon. Bedankt. Ja, hoog is de zon. Ik ben er even uit. En die alle dagen kalden wordt, hij was er raar aan toe. Hoog is, ja hoog, de ballast die is droog. Maar onder op de grond is hij zo nat als stroom. Het was een vruchtbaar jaar, het was een vruchtbaar jaar. Dat alle vrouwen kraamden en hij de vader waard. Hoog, hoog, ja hoog, ja hoog, de die is droog. Maar onder op de grond is hij zo nat als stro. Ah ja, het mag best wel even. Ik heb zweet dik op de kop, hè. Daar was